It's an exciting time for Volvo Car Gent. 2020 is the year of electrification. In March we already opened the brand new battery factory where we are building the batteries for the XC40. Today we are proud to announce that the first customer car of the first full electric Volvo has been produced. And this means that's the next step of electrification for Volvo, but it's a huge milestone for Volvo Car Gent. Het is sowieso een eer en een uitdaging, een leuke uitdaging om een nieuw model mee te helpen opstarten. In dit geval is het nog extra omdat het een eerste stap is naar elektrificatie van Volvo. Het is een heel belangrijke mijlpaal voor de lastfabriek, waar we vanaf nu de eerste pure elektrische Volvo bouwen, maar ook voor Volvo Cars wereldwijd. Ik zit vol energie om samen met alle medewerkers van Volvo Car Gent en met het projectteam de laatste zaken en de laatste hinderpalen weg te werken en de launch tot een goed einde te brengen. Actually, the future for Gent looks really bright. The customer demand of the XC40 Recharge is very strong and the order intake is rising. And I'm confident that Gent is a strong pillar in the exciting electrification journey of Volvo cars. Ik verwacht eigenlijk dat de klant hetzelfde zal voelen als in de huidige modellen. Dat ze het veiligheid en het comfort hebben als dat ze nu ook hebben in de huidige modellen dat we bouwen. Maar ik denk wel dat de klant trots zal zijn dat ze eigenlijk deel uitmaken van een globale evolutie binnen de auto-industrie. Ja, ik heb het geluk gehad om bij de eerste van Gent te zijn om daarmee te rijden en zeer indrukwekkend. Ik voel me heel vereerd deel te mogen uitmaken van dit project voor de XC40 BEV-wagen. En ik hoop dat dit een mijlpaal wordt in de geschiedenis van Volvo. Pioneering the industrialization of the first full electric car for Volvo is a great honor. This is a huge cross-functional challenge, and at first I want to thank all of the colleagues in the plant for launching the product today. But I also would like to thank R&D for the support, up to the project team and the supporting department who work jointly with the plant as one team with dedication to master all of the challenges and that we finally could launch successfully the XC40 Recharge. Great teamwork, and it proves again that even with the newest technology, people make the difference.